bagay. Ik druk melk uit. Ik kan zo zien. Maar lekker een beetje zakkel, Chobi. Jong, drak je melk uit of je bezig met strook in de stakkerij? Lach je maar lekker. Je weet het, je maar die laatste lach. Lach die. Tilda, Huh? wat zei? Wat wij? Die natkolen. Wat? Dat is melk, vriendora. Dat is ook een binnen. Dat is ook een van de ouders, alsjeblieft, toch, man? Hey, nou praat je. Nou praat je, mijn vrienden. Ah, zie. Hey. Was je niet leeuw, was niet ijskast? Zo met de auto. Zo allerlei melk trokken met die warme melk. Zo zweer komt de microwave uit. Zo is hem de hoge koud is de melk kom je in. Dat is lekker. Cool voor die hospitaal. Wow, oké, dat is nogal slim. Waar ik drak gewoon die melk uit, ik ben verder gaan werken. Dat is recht zo. Money. Ja, kom aan. Oeh, Jay. Dank je me. Hoe is je Annie nog? Dank je, Jelle. Geef me mee. Hey. Ah, zie. Zo is kapot, maar zit. Nog 10 randje voor jou ook. Daar zie. Dank je, Jelle. Kom bij. Mooie dag. Daar zie. Leuk, nog, joh. Hey. Voelcream. Oh nee, niet kiezen. Skinny. Vriendora, is ze? Ben je klaar? Ja. Ah, zie. Maar even. Zullen we nee, die beetje melkjes? Ja. Nou, wat ik aan kan doen, hè? Dan moet je van ons melk, Kubai, en klaar werk. Mijn auntie? Ze man is honger. Niks. Ha. Vet-free. Skinny. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.